ging ik eten sieren op zee. En de dokter Germa Ippie Wijkhuizen. Ippie. En van waar was Tojo eten sieren? Van mijn broers, van Sieberen en Hendrik. Die werken beide bij de marine in Den Helder. Bij de marine? Komst u uit een familie van militairen? Inderdaad. Dat kan ik van in de houding staan. Je bent al gewier aan. En je denkt dat we in Frankrijk binnen. Maar nee, dat net weer, hè. We zijn in Sint-Niek. Ik geef je het woord. Wien. Wien in Friesland. Goedemorgen. Goedemorgen. Jansje. Ja. Hoe is het met haar? Ja, best. Dit is Ippie. Hoi, Ippie. Hoi. Zal ik zo even snel eten? Jeetje. Ja. Kerst futje en het zo mooi riep worden. Kerst wel veel, dat is wel mooi zaak. Kessel liet of net? Ja, doe maar zien. Even, wat ik nou zo vreemd vind, en ik weet dat een heel soort mensen dat vreemd vinden, is Sint-Niek. Dat zijn naairassen. Dus ik ben speciaal kweekt, kruist, de rassen die we eigenlijk zal kennen vanuit Frankrijk en Duitsland. En daar hebben ze naairassen van maken die maar minder zinnen, maar minder warmte, toch voldoende riep worden om er wien van te maken. Druiven is de basis van wien. Zo is het. En je maakt je wien. Ja. Of maak je hem die jaren? Nou, wij maken het net eerlijk zelf. Wij proberen ervoor te zorgen dat het druiven van goede kwaliteit binnen. Ja. Ik zeg altijd maar Gods hulp, dat doen we dan. En wij brengen de druiven dan naar onze inmaker. Ja. En ik wil graag één ding van. Dat ik heb zo vermoeden wat het is. Het is betiet, kan mij niet schelen. Ik heb al wat geleerd. Maar ik woon, er zit niet zo pop in. Maar dit spuugt worden dan, hè? Dan spuien we de wien uit. Daar heb ik wel wat voor. Hebben we wat voor? Ja, dat heb ik wel Wij wat proeven voor. de wien. Hierin zit niet. Het is een wien van de Johanniter. Die hebben krekpruin, dezelfde druif. Ja. Het is een frisse wien, een frisse druif. Ja, dus fris en fruitige wien. En dat is dit ik. En dat roest. Het is een beetje citrusachtig. En wat ik roest, wat het meeste roest, is eigenlijk appel. Doe maar je vanger. Is het nou helemaal mooi dan worst? Het is nou een stukje kaartjes sproeven. Heerlijk. Maar, de combinatie is fantastisch. Leg je er even op. Dan moet maar eens een stukje cheese maar hebben. Maar weer in broer maar in broer redden. Oh nee? Ik ben net echt een cheese-liefhebber. Nee? Hebben we niet meer nodig. Dit maakt zijn broer. Oké. Nou, rode wien maakt je mee. Klopt. Rosé en witte wien. Ja. Nou, wil ik eigenlijk wel graag wat witte wien van die mij gaan. Ja. Want ik ga een visvlaggerigje. Oh, dat is mooi. En ik ga een rode wien, omdat ik een vlees haarkurk. Dus een beetje reed en een beetje wit. Ken je wel? Ja? Dankjewel. Nou, dan hebben we alles bij elkaar. Hartstikke bedankt Ja. voor het cheese en voor de wien. Graag Dit dingen. komt helemaal goed. Ja. Vier gedaan. Ja, wij gaan naar Den Helder. Nee, wij gaan naar de marine. Kom, hey, bedankt hè. Ja. Hoi. Nou, dan staan we. Op de Hare Majesteit de Rotterdam van de marine. Maar Riepie, zij kent net jaren. Zo vallen we te bot op. Dus, wij verstroepen u eerst eventjes. Nou, zo snel kun je hem zelfs net omstroepen. Hé? Geef mij wel. Wat is dit? Ja, dat past niet hier onderal, joh. En natuurlijk geen positiekleding aan boord. Maakt het niks uit. Wij zijn er klaar voor. En we zien de man op. Dat dacht ik. En nou is het hartstikke. Dan komt het erop op. De man staat hier op de bregen omdat ze denken dat er een uitsturing is van Omroep Friesland, een interview met de marine. En zo hebben ze erheen gelokt. Ippie, doe erheen. Ik kom letten. Donner. Dit komt erop aan. Heel aardig wat plakken West. Recent natuurlijk de piraterij. Nou, daar ben ik 2 keer West. Piraterij? Ja, dat zien we eigenlijk wel tot iets nice. Dus,
Dat ben ik. Kom even compleet. Dat had je net verwacht, allemaal. Cheryl, ik wist het, hè? Ik wist het. Nou, ik doe je hem graag je het verrassen. Nou, dat is volgens mij aardig leuk. Ja. En waarom? Nou ja, je gaat bij een heel heftig hier achter de recht, dol op het Kim, dol thuis. Ja. Met de poppen en te stappen met het varen. En ik dacht, het is gewoon heel leuk om hier eens in het zonnetje te zetten. En daarbij ga ik natuurlijk wel wat hulp inrappen, want die kennen Omroep Friesland natuurlijk wel een beetje. Ja. Dus ik ga weer met mijn naam en samen met deze persoon en ik straks eten filmeren. Ja, super. Dit is een positie maken, Corporaal en Adelborst. Dag. Goeiedag. Goeiedag. Ik ben Joet de mascotte. Nou, hartstikke mooi. Hartstikke mooi. Hoe vies dit? Nou, mooi. Dus die is helemaal perplex, jonkje. Ja, joh. Oh nee? Ja? Ja. de waterland. Ik doe straks de kombuis in om te geren voor deze man te eten zien. Dat kan net missen. Helemaal goed. Sieben is nou 12 hier bij de marine. En eind van die 12 hier heeft er het grootste deel ontvaren west. En dan tussendurch wel eens een paar maanden thuis, maar het grootste deel dat lag altijd wel op zee west. Hij is getrouwd vorig jaar en toen kwam het grote geluk van een tweeling, een jonkje en een famke. En toen hebben ze besloten om maar net meer te gaan varen, omdat het thuis toch echt nog van dat geluk genieten wil. Dus hij vaart nou tijdelijk net meer, maar hij zit nu op een walplaats, dat is instructeur bij de marine. Dus Hendrik had de jeugd nog, die is natuurlijk nog maar 21. En die is, terwijl Jelien het grote avontuur dat marine hier instapt. Ja, die leeft natuurlijk als, zoals als gaat in Frankrijk, maar in feestjes. Maar daarnaast natuurlijk ook een protte leren en sporten en zo, dus die doet er ook een heel soort voor. Dus Hendrik is een heel grote fan van reizen. Zijn collega's die praten ook al mee aan tafel. Als ze dan aan tafel gaan, ze lekker Italië en iets wat pieper en zout erbij. En als het hier lekker is, dan is lekker eten is een vorm van geluk. Dus ja, hij is echt een grote fan. Echt een echte Friesland-fan. En ondanks het grote leeftijdsverschil hebben wij echt een heel soort wandelen. Hebben wij het heel mooi mee wandelen altijd. Nou, wat leuk jongens dat jullie eens even een rondleiden willen. Hey, hartstikke best. Ja. Oh, reis. Wat is dit? Ja, zie je even inlezen. Ja. Dit is de commandostraal. Ja, hier voeren we de oorlog. Ja, de oorlog. Ja? De oorlog Dus is... die man die zei ze, vuur? Nou, houd het maar op. Vuur! Het is misschien maar eens maar. Ja, maar ik heb wel verdwalen hier. Ja, dat gebeurt soms echt samen, hè? Nou, dat wil ik wel ook. Oké. Ben die beer een beetje knap of? Nou, ik zou zeggen, probeer het eens. Oh, ik ken het. Kom, nou, lekker koersen maar reizen. Wel rustig reizen. Wij hebben op het menu staan als voorgerecht doet Noorse zalm. Ik weet dat de man naar Noorwegen ging met dit grote schip, dus ik denk maar een Noorse specialiteit. Noorse zalm, die gaan we marineren en dat heet gravlax. Er wel lekkere komkommer bij met dillen, vertel ik straks. En dan hebben we als haardgerecht, dan komt het, de wien, die doen we natuurlijk ook bij het voorgerecht, maar hier maakt ze weer een lekkere saus van. En die saus, die maakt ze weer van jittik, witte wien en bieslook, lekker rode kruiden erbij, lekker siepeltje, laurier, peperkorreltje, remmen erop, oké? En dan hebben we als haardgerecht een apart stukje vlees en dat nemen ze diamanthaas of jodenhaas. Maar dat lees ik straks wel even uit. Daar over die saus bij, jerpeltje, maar snijden. Lekker. Hoe liep het dit, Liepie? Dit liep het heel goed. Denk je dat ze dat lessen? Ik weet het wel zeker. Dan gaan wij gauw aan de slag. Ik marineer even die zalm, die gravlax. En er komt een garnituur van komkommer bij. En dat giet zo. Ja. Dit snijdt er ook. Die kant snijdt er ook. En dan pak je de teenskiller, brede baan, en die wil graag drukken. Zo. En dan pakken we die
lapjes komkommer, want die gebruiken we straks voor het garneren. Een beetje dressing erop en dan dribbelt dat er een beetje doorheen en kent er een beetje in ook. Als je dat nog even doet, dan marineer ik even de zalm en dan ben je misschien tegelijk klaar. Daar komt in verse dillen. En die mag je even een beetje fijn snijden. Stokjes leggen we even apart. Dan hebben we die hele zijde maar zalm. Maai het vel er al aan. Zout en peper. Ja, dan heb ik nog wat Amalander mosterdroer van de verleden keer, weet je nog wel. Want dat is ook zo lekker bij die graaflaks. En die smarren we er gewoon doorheen. En net als zuinigheid, gewoon een mooie flik en mosterd er bovenop. Eventjes maar deze en dan zo eventjes mooi. Even de gelijkmatig verdelen. Dan pak ik die mooie verse dillen en die strooi ik er mooi overheen. Zo, dan krijg je plastic folie. Dat maakt er overheen. En die lees ik hier in deze schaal. En dan ga ik er nog een andere schaal onder zetten. En die doe er bovenop. Zo, en dan wat flessen wijn van Jantje. En die zetten we er bovenop. En dan moet wat gewicht in zitten. En dan zou je zien dat ze hier een koeling aan boord hebben. En dan liet je dat marineren. En dat moet eigenlijk tolen worden. Dus nog even wassen, man. Het moet even goed marineren. Dus deze naar de koelkast. Moet ik staan? Ik ben die komkommer rond vermaatje. Jee, wat draait ze nog? Zo. Screamerig van. Ja, dit wordt niet. Ik Ja, moet doe het en het liep het verschrikkelijk makkelijk. Ik hier al een beetje meer verwacht dat er wat serieuzer maar om je. Ik eerlijk voor jezelf ik wel hier wat meer van verwachten. Ja, hè? Ja. Nou ja. Natuurlijk. Raad je redden me gewoon bij mij. We maken het gerucht. Au. Dit is wattelen. Hier wit al. Ja, hier wat. Hier zit dressing erop. Heel voorzichtig mengen. En dat gebruiken we, maar die komkommer, die is toch zo fantastisch niet in haast. Die gebruiken wij voor de garnering voor het voorgerecht. En dat is de marineerde zalm. En die marineerde zalm, die heb ik natuurlijk al marineerd. Want we lieten onze gasten natuurlijk net tolen worden wachtje. Dat ken het. Daar is hier bij de marine geen tijd voor. En die snijden met een zalmmesje. En dat zalmmes, dat maakt soepel worden. Huh? Ipi, wat doe je toch voor de kost? Ik werk je op de klantenservice bij een grote verzekeraar in Ljouwert. En wanneer komt Plant in februari. En is het een jonkje of is het een famke? Dat weten we net. Want Sergio snapt natuurlijk wel, wanneer dat een jonkje wordt, dan jit hij van... Ja, dat dacht ik. Rijtsen, hè? Dat is natuurlijk wist. Of net? Maar ik denk dat ik er nog even met mijn man op praten maar dan. Nou, dan is dat bij deze regel, hè? Hé, Ipi, dus die is even wat te niksen, maar ik ben klaar. Ja, nee, tje. Dan pakt even die komkommer op. Die hebben we dus marineerd. Ja. En dan moest die sa eventjes mooi even oprollen. Hij weer bij de marine vroeger of zo? Dat Dus hij hij is stoker bij de marine. Stoker? Ja, stoker toen we in de boten nog echt zaten. Die varen toen nog echt op diesel. Oké. Maar en die had zij bij de marine vaart. Het vierde is wel wat oerslaan van de marine. Ja, dat had er wel verzwaren natuurlijk, hè? Nou ja, dat hadden er maar de paplepel hadden er dan Ja. hier. Nou wil ik die man er wel even bij hebben, want ik ga nog wat winnen en die zie is best van de morgen die ik mij nam. Ja. Want ik word die sterke marineverhaal nog even hier. Ik kan dat even op het dek vast, maar net. Ah, dat maakt wel lukken, toch? En dan hier plakjes aan en dan gaan we erheen. Goed. Op de marine, hè? Ja, nou slokken we trooi, hè? Nou spuien we het net uit. Hè? Zoek ik net bij je. Sticky cheese, man, nog net, want ik heb bij die pleet zeg ik cheese. Nou, nee dank je. Wat nou, best net van de cheese? Nee, ik ben net zo Zie van je de het? cheese. Maar ik ben ook net zo van de cheese. Is voor u te keren, hè? Nou, weer wat meer? Het is geen rauwmelkse cheese, maar als ik zou wel hebben. Sibberen. Ja. Hoe lang zit er bij de marine? Ja, 12 jaar zit ik nou bij de marine. Want hij is natuurlijk nog wat avonturen beleefd, ben best al geweest. Ja, nou ja, recent ben ik 2 keer naar Somalië geweest. En dat
Wat wie je hem taak in Somalië? Achter de piraten noemen, hè? Achter de piraten? Ja, Dit is echt een jongensmontaal. Ja, dat is... Een jongensdroom. Dat ben het ding, hè? Hij is eens even een piraat bij de Kladenhoorn. Hij is die een oppakt. Ja, we hebben meerdere oppakt, hè? Ja? Ja, dat is. Ja. Hoe zien die man eruit? Ja, dat ben... Ja. ben in ieder geval geen lapje voor regen en geen papegaai op een schouder. Nee, oh. Nee, maar ja, dat weet iedereen natuurlijk wel. Ze zitten gewoon in zo'n licht roeiboordje. En ben je zwier bewapend of net? Ja, ze hebben wel protte wapens bij hun. Ja. Ja. En is dit gevaarlijk dan of niet? Nou, ze kennen over het algemeen net zo goed met de wapens voorbij. Dat is een geluk. Oh, dus je bent gewoon sterker. Uiteraard. Ja, Uiteraard. hè? Ja, wees. Dit stiet hij al een keer te wachten. Ja. Hè? En nou snappen ze waarom dat ik aan ben. Ja, want ja, dit is je mijn lust en je mijn leven, of niet? Hè? Ja. Nou, geweldig. Zeg Hendrik, ik ga uit betrouwbare bronnen en dat is onze Ipi. Want die had me zelfs verteld dat Sto, dat dorst mij altijd naai. Oh nee? Ja, dat klopt. En wat doe je dan? En wat zei je dan? Nou ja, ik zit zoals bij eten, ook alleen goed eten natuurlijk. Dus als ik lekker eten is een vorm van geluk, zeg ik altijd bij zo. Oh ja. Oh, ik zeg altijd, massa, lekker eten is een vorm van geluk. Ja, precies. Ja, als je in Hollanders is je me natuurlijk raar om, van wat gaat het nou weer hoor. Ja. Maar ja, na een tijdje dan is het wat trouw. Oh, dus ik ben bekend bij die maten? Ja. Oké. Ja, ze is een beetje pieper en een beetje zout. Ik ga naast in de keuken weer in, dan maakt ze wel eens eerst het varkensrecht even nou. Die heerlijke wattel, die marineerd is, die kiele wattel, die lees je een beetje in de midden, dat maakt het een beetje knapperig. Dan heb je nog wat van die mooie frisee-sla of andili-sla, dat zeggen ze ook wel eens. Die lezen we er een beetje tussen terug. Dan pakken we nog een paar druppeltjes dressing. Dan kan je haast net zonder die dressing. Hier lezen we de zuiver druppel je er doorheen. Dan kom ik maar die mooie marineerde zalm mooi tien snijden, want dat is belangrijk. 4 van die mooie trantjes. En dan komen die prachtige komkommertjes van onze Ipi. Zet, die lezen we ertussen. Dan heb ik een heerlijke saus. En dat is een mooie saus van prei. En die direct er even tussen. 1, 2, 3. On tafel, op het helidek. Ik zou zeggen, lekker eten op het dek van een marineskip. Het kan helemaal in. Dat is echt een primeur dit, hè? Nou, zo lekker hebben we ook nooit eten op een marineskip, hè? Nee, dus dat is voor nu zeker prima. Ja? Mooi jongen. Nou, dat is niet de bedoeling. Wel lekker. Goed zo. Ja. Lekker eten is een, Vorm van geluk. alsjeblieft, een haatgerecht. Snijbeen. Tje, sommige mensen kennen maar de eigen tekst. Ja. Hè? Die Maar net vinger. in, nee. Tje, maar als ze zegt van nee, ik wil graag een huistuin- en keukenmesje, dat kennen we natuurlijk ik wel. Tje, dan doe je het even samen. Nou, Ja, zo doen we het maar even. Ja. Heel voorzichtig. dan maak ik de saus even. En de saus, ja, die wordt maken van de Donia-wien van de Heidepleets. De witte wien niet in stalpantje. Vaak rutte een lep vol jitten erin. Siepeltje erin. En dan doen we er een laurierbladje in. En dan hebben we hier nog wat peterselie staal. Dat is ook lekker erin. Pieperkorrels erin. En mensen, dit liedje gewoon lekker sieren. Dan doen we er lekker remmen bij. Dan dikt hij helemaal in. En dan komt er op het allerlaatste moment nog een beetje bieslook erheen. En je hebt een fantastische saus. Lukt het, Ipi? Je net zo hut als die rijdt. Ja, dat is vooral maniertjes, hè? Dat maakt het niks uit. Ik doe even het vlees, want het is een bijzonder stukje vlees. En dit nemen ze de diamanthaas en het ziet eruit als een ossenhaas. Maar dat is het niet. Want dit is, in de volksmond, ik wil namen, de jodenhaas. En wist men wat ze dat zijn nemen? Joden, orthodoxe Joden, die eten alleen maar rundvlees van de voorvoet. Dus als ik nou zat, dit is de achtervoet en dit is de voorvoet.
En dit stukje vlees, even om naar hier, dat zit bij u net, maar bij een kool hier. En dat nemen ze de jodenhaas. Een beetje zout en pieper. Komt er gewoon in. Boter in de pannen. En dan is het bij biefstuk altijd een zaad, dan mag je even een beetje rinnen. Maar het vlees is ik altijd, dus dan mag je even de vlees door de pannen heen bewegen. Want dan schroeit het helemaal dicht. En dan bloeien de sappen natuurlijk het beste erin. Dan draai je hem even om. Ondertussen de jerpels erin. En de remmen die ken ik bij de wien, maar de jettik en de kroon. En dan laat je dit helemaal insieren tot het een beetje dik wordt en helemaal inkortje hier. Dan pakken we de folie. Want dat vlees dat is helemaal in die hitte boter in één keer bij elkaar trokken. Al die spieren en dat maakt lekker ontspannen. Daarom hel je ook terug. En laat het maar mooi eventjes 10 minuten rusten. Als je zorgt dat die saus een beetje yoghurtdikte kring had, dan ga je hem even zeven. Al die siepeltjes en al die laurier, die zeef je eruit. Dan hebben we die prachtige jodenhaas. Een mooi stukje vlees. Dat gaat lekker rusten. En dit is een beetje aankwallen, maar we gaan hem nou eerst even snijden. En dit zit je heel eventjes in de oven. 4 minuten. Frisse nootmuskaat er nog even doorheen. Hè? Voor de snijbeentjes. Die hebben we nog een beetje opgestoofd in de boter. Dan doen we die er eerst onder. Dan pakken we even een paar van die mooie lapjes biefstuk, van die mooie Malse biefstuk. En dan mag je best een beetje reer houden, want dat is natuurlijk lekker. En dan komt de saus. En dan moet er gewoon eigenlijk meer bieslook in zitten. Dan saus een heel soort. En dat is er zo mooi omheen. Heerlijk. Neem het ervan. Lekkere bientjes, een bak jerpeltje bij en een goed glas wien. Nou, je hebt dat eens lekker maken. Zet alleen in de bien maar snijd. Hey. Ah, dat is een goed in je rijdt. Heerlijk. Prachtig. Zo, dat wie een die marine, hè? Militairen. Ik moet je hem heel hartelijk bedanken. Ik heb voor die 2 cadeautjes. En ik jou die er even in. Ja, Maar het is even zien. Dit is voor de 2 lietse poppen. geweldig. Friesland, hè? En voor die heb ik natuurlijk ook nog iets speciaals, maar het is even zien. Tja. Ja, Die kerst even doen als het ergens in Curaçao luistert, dan weten ze direct dat het in Friesland komt. Kom goed. Ipi, bedankt voor het schroon, voor de brief. Heel graag die. Man, succes in je carrière. Marine, ik bedankt voor alles wat je hem dienen hebt. En wij binnen er hoor ik je weer, maar lekker eten maar reizen en dan verrassen we weer horen gasten.